Ja, meestal wie het een prima dag om er even op uit te gaan. De zon er weer erbij en een noffelijke temperatuur van 21 graden. En ook de komende dagen wordt het voorlopig nog mooi waar. Joen en vannacht hebben we opklarings en daarbij rustig waar, een zwakke tot matige wind uit het noordesten. En daarbij zak je de temperatuur naar 13 tot 15 graden. Misschien in de rin van de joen en nacht een wat dampig waar, met name op de plakken onder het wetter. Morgen hebben we de zon erbij en ik denk dat de temperaturen nog wat hoger uitkomen. Het wordt een graad of 22 gemiddeld en in het zuidesten 23 graden. Daarbij zit er op nij een zwakke tot matige noordeestelijke wind. En zoals het nou zit, bloot het morgen helemaal droog. De komende dagen hebben we echt mooi waar, vreed een temperatuur van 19 graden. Het bloot droog, er is ruimte voor de zinnen. Het ziet er wel uit dat de temperatuur dus wat lager is als jood en morgen. En dat heeft te krijgen bij de noordwestelijke wind. En die noordwestelijke wind is matig, want vrij krachtig, windkracht 3 tot 5. Zoals het nou zit, sneun een droge dag, met ruimte voor de zinnen en een temperatuur van 18 graden, een matige noordwestelijke wind. En snel die noordwestelijke wind, dan een temperatuur van 19 graden en ruimte voor de zinnen. Misschien een bui, of misschien ook wel net, maar dat zullen we morgen wel. Nog een noffelijk jong verder.